19 in het programma. We kijken naar Nina Manalis. Zij bereidt het paard Winnie Toe, een nakomeling van Sydney, een 7-jarige boswachter. Kijk dus naar de rit van Nina Manalis. Ja, toch? Kijken. Ei, oma. Kijken. Kijken, oma. Nee, wacht even. Kijken. Pas op, nou komt Sydney zo langs. Moet je de handjes binnenboord. En op dit moment nog steeds aan de leiding Anne van Wulpen met hoekspranken. De nakomeling van Korland in de bouwloze rit in 53.06. En een tweede plaats op dit moment nog voor Albert Soer met West End, de nummer 1 in de tijd van 53.96.